De Oekraïense vlaggen hing het al in Twiezel. Doet het dorp haar ombeen hier als opvangplak. Kwam het fysiek van de gemeente al gauw. Van hey Twiezel, we vinden je locatie heel geschikt. Je hebt het dorpshuis daar, je hebt een gymnastiekzaal, zit een heel groot circus zit ernaast. Zo'n je dan daar van staan willen. En toen hebben we eigenlijk een uur later hebben we al het Green Jachtjong van zie ben welkom. De meeste verschennings wienen al goed op wadder. Maar een paar zaken moesten onpast worden. Voordat je razen zondag vluchtelingen komen kennen. Ja, je maakt hier de voorbereidingen voor de vluchtelingen dat straks de kleren wassen kunnen worden. Dus er komt hier een oorsluiting? Ja, je maakt weer een kraantje maakt weer erbij voor de wasmachine. En twee stapcontacten erbij voor de wasmachine en de roer. Alle inwoners van Twiezel hebben juist een brief van de gemeente kregen. Nevens de initiatiefnemers is er een soort stipe vanuit het dorp. Plaatselijk belang staat er 100% achter, is echt hartstikke belangrijk. Want het moet door alle geledingen in het dorp gedroegen worden, maar de sportverenigings, neem als op vrijwilligers wat is onbeen is, het is hartverwarmend. Wanneer de Oekraïense vluchtelingen naar Twiezel komen, dat is nog net helemaal duidelijk. Zelfs denk ik deze weken. Maar echt, ik weet het niet. We zijn aanwezen, we hebben geen zicht op hoe het uit Polen bij gaat. Maar omdat het nou zo hard oppakt wordt, ik denk dat het nou heel snel gaan kan. Maar we krijgen een telefoontje en binnen 12 uur, maar we dan klaar waren. En dat ben we.